Goedemorgen allemaal. Ja, het is 22 januari, de vrijdag. Ik zie een mooie blauwe lucht. Dus einde van de week. Dus welkom allemaal. Hey, we zijn gestart en we zitten inmiddels in de derde week van januari. Ik hoop dat alles goed met jullie is. We hadden maandag zogenaamd Black Monday, of hoe zeg je dat weer? Depressieve maandag. Daar geloof ik nooit zo in, omdat ik geloof heel erg in mindset, dat je best wel, ondanks dat de omgeving verandert, heb je altijd invloed op je eigen gedachten en daarmee ook op je eigen gevoel. Hey, laat even weten dat je er bent in de chat, voor de mensen die nieuw zijn. Dit is de chatruimte, de webinarruimte specifiek voor webinars gemaakt. Webinar van vandaag heet Ontwikkelen. Hoe ontwikkel je nu juiste routines voor succes? Dat is eigenlijk een relike. Het heeft een beetje te maken met hoe kun je persoonlijke zorg doen als je thuis werkt en als je familie hebt. Hoe kun je dan in dat verband ook goed voor jezelf zorgen en een nieuwe routine maken. Volgende week ga ik het hebben over hoe kun je dan het teamverband krachtiger houden. Dus de verbinding met elkaar. En de week daarna ga ik dan kijken hoe kun je dan zorgen dat je geen stress ervaart en juist flow krijgt. En door op een andere manier te focussen. Hey, goedemorgen, ik zie Fritjof al binnenkomen, Joost komt binnen, ik zie dat Esther is online, Brenda is online, ik zie Judith staan. Goedemorgen allemaal, er druppelen steeds meer mensen binnen, hartstikke leuk. Dus we gaan beginnen. En ja, het eerste wat we eigenlijk moeten doen is eigenlijk gewoon eens even vragen, hoe is het nou op dit moment met jouw energie? Dus zet even de naam in de chat. En energie heeft te maken ook vaak met een gevoel, maar ook met een doelactiviteit. Dus wat was jouw plusmoment van de week? Dus zeg van, nou, dat was echt leuk. Daar heb ik even ontzettend van genoten. Dus noteer eens in de chat, wat was jouw plusmoment van de week? Dus even kijken wat jullie zeggen. Ik zal hem ook neerzetten. Mijn plusmoment van de week is, ik mag spreken voor McDonald's. En mijn plusmoment was ook de video van Hard-Headed Woman is uit, klaar. En ik heb er nog eentje. Ik ben gekoppeld aan VLiefs. Daar ga ik daar wat meer over vertellen. Kaartactie van VLiefs voor ouderen. Superleuk om te doen. Dus noteer eens, wat was jouw moment van de week? Even kijken. Judith zegt, geven van een webinar aan young professionals. Ja, dat is altijd superleuk, Judith. Klopt. En ja, die zijn ook nog heel leergierig, hè? Merk je dat ook altijd? Dus echt hartstikke gaaf. Dus nou ja, kijk eens, wat was jouw moment van de week? Want alles begint met energie. Als je vanmorgen op bent gestaan ook, dan kijk je naar buiten, heb je een bepaald niveau van energie, een bepaald humeur. En als ik zeg altijd, als het onder de 7,5, 8 is, dan moet je er iets aan doen. Dan moet je zorgen dat je een beetje bevlogenheid in je leven aanschakelt. Door lekker te wassen met rituals of even te knuffelen met je kind of een lekker ontbijtje maken. Maar doe iets, start de morgen, waarmee je gelijk ook goede energie krijgt. Want je hebt er namelijk de rest van de dag profijt van. Joost zegt positieve interacties, online sessies met meerdere teams tegelijkertijd. Ah, super gaaf. Oké, als het gaat om de juiste routine voor succes ontwikkelen, als je thuis bent, rondom dit thema, waar ben je dan nu benieuwd naar? Wat zou je al heel graag willen weten? Wat wil je leren over thuiswerken en wat wil je misschien ook wel leren over het inspirerend maken van online vergaderingen of online samenwerken? Wat zou je willen leren? Ik zie Fritjof nog binnenkomen, ontmoeten met een positief ingesteld persoon, dat maakt mijn dag goed. Dat is absoluut waar. Ja, dus waar ben je nu benieuwd naar? Wat wil je leren over thuiswerken en ja, wat wil je misschien leren over het inspirerend maken van vergaderingen, misschien over je eigen thuisroutine? Wat is je vraag? Dan kan ik misschien daar ook nog eens even wat beter op inzoomen vanmiddag. En denk daar even over na, zet hem er alvast in. Dan kijk ik even wat er binnenkomt. En dan heb ik altijd een poll waarmee ik begin. Hoe zouden we medewerkers betrokken en positief houden in deze coronatijd? Ja, dat is heel belangrijk. Ja, Brenda, je hebt eigenlijk twee typen werknemers, zeg ik altijd. Als ik puur kijk op interesse van werken en je persoonlijkheid, dan heb je mensen die heel erg houden van afgezonderd samenwerken, in er eentje, dus focussen. Nou, die zijn nu heel blij. Ook de mensen die iets meer tijd kunnen besteden aan hun thuissituatie en daar niet knellen raken,
Die merken ook dat ze meer gedaan krijgen, worden vaak ook wel blij om niet in de file te staan, dat soort dingen. Maar de mensen die wat meer van energie halen uit collega's en uit samenwerking en dat soort dingen, ja, die hebben het nu iets moeilijker. En generiek gesproken is het zo dat als de communicatie voor coronatijd niet zo goed was met leidinggevende team, dan is dat nu in online samenwerking vaak ook een beetje verergerd. Dus de kunst is eigenlijk, hoe kun je zorgen dat je persoonlijke aandacht geeft aan het individu en hoe zorg je dat dat team geregeld momentjes met elkaar heeft om enerzijds leuke dingen te doen, anderzijds ook functionele dingen te doen, zodat dat teamverband blijft bestaan. Zoals bijvoorbeeld één keer in de week een borrel, één keer in de week een lering van de week met elkaar delen, misschien een spreker vanuit het team halen die iets gelezen of ervaren of meegemaakt heeft, een casuïstiek behandelen, samen even kort en krachtig erover bereid praten en ventileren, via Miro-board bijvoorbeeld even brainstormen over iets. Nou, dat zorgt vaak dat het teamverband heel erg goed wordt. Even kijken, Fritjof zegt, hoe zal ik voor positief bij anderen zorgen? Oké, dat vind ik ook een hele mooie. Alright, ik lanceer even een tweetal polletjes die daarmee te maken hebben. Als je nou kijkt puur naar het thuiswerken, wat vind jij dan lastig aan thuiswerken? Dus vul even in. Ik zet even de deur dicht, want die leidt af. Dus wat vind jij lastig aan thuiswerken? Ik heb er een vijftal categorieën neergezet. Het kan ook iets anders zijn, hoor. Dan mag je het in de chat zetten. Focussen, de hele dag thuis zijn en te weinig variatie in je dag en je leven hebben. Het missen van je collega's, misschien het ritme missen. En misschien vind je het gewoon heerlijk, dat kan natuurlijk ook. Hè? Dus voor iedereen die aan boord is, vul even de poll in. Esther, Fritjof, Joost, Judith, Robert, goedemorgen. Vul even de post in van wat vind je lastig aan thuiswerken. Even kijken wat jullie daarop zeggen. En dan zie ik focussen, de hele dag thuis zijn. Dus 17% zegt focussen, 33% de hele dag thuis zijn. Collega's 33%, ritme missen 17%. En ik vind het heerlijk. Dat is echt erg. Maar ik mis wel het spreken van groepen, daar moet ik ook eerlijk in zijn. Dus dat is natuurlijk ook zo. Oké, tweede poll. Want ik ben natuurlijk, als dit lastig is, dan ben ik natuurlijk ook even benieuwd. Wat vinden jullie fijn aan thuiswerken? Bijvoorbeeld geen file, ik word niet gestoord, het gezin om me heen, geen druk van leidinggevende of collega's, zelf je werktijden en routines kunnen bepalen. Wat vind jij dan fijn aan thuiswerken? Even kijken wat jullie zeggen. Ja, je ziet dat 25% zegt, nou, ik ben blij dat ik niet hoef te rijden. 70% zegt, ik ben blij dat ik niet hoef te rijden. 17% zegt, ik word niet gestoord. 17% zegt, het gezin om me heen vind ik wel fijn. 50% zegt, zelf de werktijden en de routines kunnen bepalen. En dat is natuurlijk helemaal super, hè, dat kan. Want eigenlijk, ja, door geen file te hebben, bespaar je vaak tijd. Als je niet gestoord werd, word je beter gefocust. Het gezin om je heen is ook fijn, want ja, normaal gesproken zag je ze alleen eventjes in de morgen en 's avonds misschien even in de avond. En nu heb je ze de hele dag om je heen. Dat kan heel erg goed zijn, mits je natuurlijk wel goede afspraken maakt. Maar daar gaan we daar nog even naar kijken. Die vierde vind ik wel opvallend, omdat er is een onderzoek geweest 3 weken geleden naar werkdruk op dit moment. En er bleek dat 67% van de leidinggevende meer aan het controleren is of mensen hun verantwoordelijkheid nemen en dat soort dingen. En dat ervaart de andere kant als meer druk en daardoor raken ze meer gestrest. Maar in deze groep zit dat er niet bij. Nou, dan heb je nog zelf je werkroutines en werktijden bepalen. En dat is ook heel gaaf. Veel mensen vinden het overigens wel moeilijk, dus we gaan wel even kijken hoe je dat precies kan doen. En op een hele goede manier. Hey, we gaan het hebben over routines. Waarom? Elke verandering van de mens en elke verandering van een organisatie en team vergt een aanpassing van routine. En wat we meestal als mens doen als fout, is dat we onbewust die routine shift gaan doormaken, maar we gaan er niet bewust over nadenken. En eigenlijk moet je dat wel doen. Dus elke keer als er iets verandert in je leven, bijvoorbeeld je kind gaat naar school of je kind komt juist thuis te zitten, iedereen zit nu thuis. Je moet in één keer ook een stuk begeleiding van je kinderen doen terwijl je aan het werken bent. Of bijvoorbeeld, je werkt normaal veel met het team samen, komt bij elkaar binnenlopen.
Nu zit je alleen op afstand en moet je het online doen. Dat zijn shifts in routine. Dat zijn, en eigenlijk zijn de routines van de meeste mensen, die zijn nu aan gruzelementen. En waarom is zo'n routine nou belangrijk? Een routine geeft namelijk een aantal voordelen. Je vergeet namelijk minder snel dingen die je te doen hebt, want je doet het consequent elke dag. Je hoeft ook niet meer na te denken over het wanneer en de prioritering ervan en hoe je het moet doen, omdat ja, dat is een soort automatisme geworden die in je brein is ingeslijpt als een diep spoor. Dus op het moment dat er een impuls komt, automatisch, bijvoorbeeld je staat op, je wordt wakker en je snoert niet meer, je springt gelijk op bed. Als dat een routine is, dan denk je daar op een gegeven moment niet meer over na. Als je dan onder de douche stapt, zoals ik, en je doucht 5 minuten lekker met rituals, en je ruikt de geur van samurai rituals, heerlijk, oh, heerlijk, super lekker. En je spoelt dan koud af 2 minuten, waardoor je immuunsysteem een pep krijgt. Nou, in het begin denk je daar echt wel over na, kan ik je beloven. Maar op een gegeven moment is dat een routine en dan is dat gewoon lekker. Je denkt er niet meer over na. En dan ga je naar beneden en dan pak ik een glas water met citroen en krijg ik pep in mijn immuunsysteem. Mijn lichaam die schoont op. Dat is een routine. Nou, en zo kun je een aantal routines waar je niet meer over na hoeft te denken, dat is zo automatisch dat het er is, dat je brein er geen energie meer naar stuurt om in dat denkproces. En dat bespaart gewoon tijd. Je hoeft dus ook niet geen keuze te maken over wat je eerst doet. Het bespaart heel veel tijd. En tijd die je dan vervolgens kan gebruiken aan leukere dingen, effectievere dingen. En dat is super nice. Nou, en ik heb daar wel een heel gaaf filmpje van, moet je maar eens even kijken, van een routine. En dan zie je mensen binnenkomen op een routine en daar is iemand die doorbreekt dat routine op een hele gaaf manier. En dat heeft een effect. En op een gegeven moment wordt het een routine, letterlijk dat nieuwe patroon, wordt letterlijk een nieuwe routine. En daar haken heel veel mensen, die haken daarop aan. En dan wordt het in één keer super gaaf. Moet je maar eens kijken, super grappig filmpje. Ik laat hem ongeveer een minuutje of twee zien. Komt ja. I'm here to get validated. You are awesome. Excuse me? You have an amazing face. You've got powerful features, man. Anyone ever tell you that? No. And listen, you look a little down. And it may seem like sometimes people don't understand you. But someday, man, someday, people are gonna see you for what you really are. You really think so? Absolutely. You are great. Need a validation, please? You are great, ma'am. You have amazing cheekbones. Really? Oh, sir, yes. We have a situation. Where? What the hell's going on? You've been through it. You know. You've had so much life experience that other people don't appreciate, but you know. Bless you, dear. They're not patronizing the shops. They're just coming to see him. Oh, sir. You're in great shape. You work out? Not for long. I do, actually. A bit. Yeah. Thanks. Young man, we are running a business here, not a social club. That is a fantastic suit. It really flatters you. You think so? You guys work so hard. You are the backbone that keeps this place running. But I always felt like no one really appreciated us. Yeah, I mean, our jobs are so stressful, and it seems like most of the times people just don't see it. No, what you do is so important. You know, I bet the boss would love to meet you. You are great. You provide hundreds of jobs, sustaining hundreds of families. That's huge. That's so good to hear. Most times I feel like people don't recognize that. I'm just the big bad man on the hill. Not at all. You give. You know,
I know some people who would probably like to meet you. Take me home! Mr. President, no matter what people say about you, you have still got a great golf swing. God bless you. You do. You have a fantastic mustache. I bet Burt Reynolds and Tom Selleck look at you and get envious. I'm not kidding. Thank you. You're welcome. Hugh Newman, a man who is changing the world with free parking and free compliments. A very big... Ja, ik moet natuurlijk wel even het geluid aanzetten. Dat is wel goed. Had ik uitgezakt. Maar doen we nog een keer vertellen. Want dat is wel belangrijk. Wat belangrijk is bij dat filmpje is dat die mensen hebben allemaal een routine. De mensen die binnenkwamen hadden een routine, niet zo'n goede routine. De mensen die aan de andere kant zat, die doorbrak dat patroon, die had ook een routine. Die gaf namelijk iedereen complimenten. En doordat je dat consequent deed, had het een effect op de omgeving. En ik zeg altijd, je hebt vier soorten beslissingen. Als het goed voelt voor jou, en het is goed voor jou, en het is goed voor de ander en het grote geheel, dan moet je er een routine van maken. Als het niet goed voelt voor jou, en het is wel goed voor jou, en het is ook goed voor de ander en het grote geheel, dan moet je er ook een routine van maken. Maar als het niet goed voelt voor jou, en het is ook niet goed voor jou en de ander en het grote geheel, dan mag je het niet doen. En als het wel goed voelt voor jou, en het is niet goed voor jou en de ander en het grote geheel, het is niet goed, dan mag je het ook niet doen. Dus eigenlijk hebben we maar twee beslissingen om een routine te vormen. En de kunst is zoveel mogelijk een strategie te volgen waarbij je dingen doet die goed zijn. En die helpen om effectiever te worden. En die de verbinding aanschakelen. En de bevlogenheid en de vitaliteit. Nou, en wij denken daar niet bewust over na. Er verandert iets. We komen met de pandemie te zitten. En heel veel mensen zijn gestrest en proberen dan te blijven doen wat ze deden. Dat zie je bijvoorbeeld in online sessies ook. Mensen proberen online te vergaderen wat ze fysiek deden toen ze fysiek bij elkaar waren. En dat werkt niet. Je moet een andere strategie verzinnen die beter werkt. Oké. Oké, cut the crap. Ik ga hem bellen. Ja, leuk. No sound. Leuk die opmerking. Gebarentaal. Is er een tolk aanwezig? Ik zie wel dat jullie heel productief zijn. Hè? Dat moeten we hebben. Oké, noteer eens in de chat. Welke routines heb jij waarvan jij zegt, die werken goed voor mij. Die moet ik meer doen, die werken. Welke routines had jij die je nu mist? En wat kun je daarvoor in de plaats zetten? Dus antwoord is op die drie vragen.
Dat doe ik met jullie mee. Dus welke routines werken heel goed voor jou? Zoals bijvoorbeeld koud douchen, heet water, citroen, 20 minuten workout. Dat werkt voor mij heel goed. Welke mis ik? Spreken voor groepen. ...100 tot 1500 man. En muziek met live band. Dat mis ik. Wat kan ik ervoor in de plaats zetten? Het online organiseren, wat ik nou doe. Dus welke routines werken heel goed voor jou? Ben je merkt, ik kom in mijn kracht, in mijn vitaliteit, in mijn effectiviteit. Vraag 2. Welke routines mis je nu? En wat kun je ervoor in de plaats zetten? Dus even kijken wat jullie zeggen. Fritjof zegt vaste tijd opstaan. Goed zo, Fritjof. Ja, dat is één van de belangrijke tips. Elke avond een wandeling maken. Oeh, de natuur ingaan. Ja, Judith. Super, super nice. Je mist de sportschool. Ja. En dan is de vraag, hoe compenseer je dat, Judith? Aandacht voor goed ontbijten. Goed zo, Esther. Graag. Robert zegt, werkt goed dag starten met een wandelingetje. Vaste ingerichte werkplek. Ja, ook heel belangrijk. Dan heb je rust. Je hebt een frisse neus, een soort mindset dingetje. Natuur werkt super goed op de mindset van mensen, generiek gesproken. Ik heb Fritje zegt met elkaar koffie drinken, gaaf. Goed in de ochtend even socializen voor het starten. Ik mis in de ochtend op de fiets naar het werk. Ja, dat kun je nog wel doen natuurlijk. Je kan natuurlijk besluiten om gewoon een rondje te gaan fietsen. Weliswaar kom je wel weer op je werk uit thuis, maar dat kun je wel zeker doen. Wouter, opstaan en aankleden, fysiek contact, online organiseren, veel afspraken online en schrijven. Brenda zegt goed op tijd opstaan met de honden lopen. Ik mis de persoonlijke contacten in de plaats, vaker contact zoeken. Ja, maar dat kun je ze nog steeds doen, super. Judith zegt zelf met een klein groepje sport in de duinen, super nice. Ja, ik doe dat nou ook met een aantal mensen. Ik kan het alleen doen, maar ik word nu ook benaderd omdat mensen me aan het volgen zijn. En ze zien dat ik 7 en 20 minuten en 30 minuten en 1 uur workout doe. En dan vragen ze, hey, kun je ons dat leren? Nou, dan gaan we dat gewoon organiseren. Compensatie in de ochtend even wandelen voor het starten met werken. En Robert zegt, mis de sportschool, productieve planning, mede door gemis aan afspraken, minder urgentie ervaren. Ja, en die urgentie kun je wel oproepen, Robert, door op een bepaalde manier je routine in te steken. Oké. Ik laat jullie even wat routines zien, waarvan ik weet dat die supergoed werken. En ik ben benieuwd of jullie hier een gave les uit trekken. Eens even kijken. Enerzijds is het, sta in ieder geval op dezelfde tijd op en ga op dezelfde tijd naar bed. Dit is persoonlijke zorg voor jezelf, persoonlijke structuur maken voor jezelf. En de reden dat je dat moet doen is dat je hebt namelijk in de avond heb je een aantal uren slaap nodig. Eigenlijk 5 diepe slaapsporen. En als jij rond 10:30 naar bed gaat en je staat rond 6:30 of 7:30 op, dan heb je in ieder geval 7 tot 8 uur slaap heb je gehad. En in die eerste diepe slaap kan je brein, die kan alle informatie die je in de dag hebt meegemaakt, die kan je herordenen op de juiste plaats zetten. En daardoor word je ook uitgerust wakker. Want we hebben gewoon wat 4 à 5 van die diepe momenten nodig waarop je dat kan doen. Mis je overigens de eerste, dan is dat ordenen. Dat gebeurt minder goed, waardoor je als je het consequent doet steeds vermoeider wakker wordt. Oké, tweede tip is, kleed je mooi aan, en douche heerlijk en douche mogelijk koud af. Nou, kleed je mooi aan. Dat heeft te maken, kijk, wat ik veel zie is dat sommige mensen doen het overigens tot de helft. Hè? Die kleden zich hier mooi aan en aan de onderkant zitten ze in een onderbroek of in een joggingbroek. Maar ik zeg altijd, kleding doet iets. Dus trek je mooiste kleding aan waar je super lekker van voelt. En doe een geurtje op waar je heel erg fijn bij voelt, weet je wel? Want dat helpt. Douche heerlijk. En dat koud afdouchen, dat zorgt ervoor dat je een pet krijgt in je immuunsysteem, weet je wel, dat helpt gewoon heel erg. En dat zorgt ervoor dat je met een andere energie aan je dag begint, weet je wel, dat heeft iets anders dan gewoon naar wat aantrekken. Oké, plan je breaks en rusttijd, dat is ook heel erg belangrijk. Er zijn ook mensen die beginnen 's morgens vroeg, zitten de hele dag achter hun computer tot 's avonds laat. Nou, en het kan zijn dat je het heel druk hebt en dat je heel erg aan het zoeken bent naar klanten en dat je je brein niet goed aansluit, maar je brein heeft variatie nodig, die heeft afwisseling nodig. Dus doe veel liever 25 minuutjes werken of 20 minuutjes werken, heel erg gefocust
En dan 5 minuutjes even rust. Een kopje koffie of even ergens anders op focussen. Of zoals ik zit in mijn studio. Dat ik eventjes piano speel of gitaar speel. En na 5 minuten kom ik gedisciplineerd weer terug. En doe ik dat consequent, dan hou ik ten eerste mijn focus. Ten tweede kan ik ook gewoon rustig even koffie drinken. Even bijpraten met de mensen in mijn huis. En ik maak daar ook afspraken over. Dus ik zeg hem zo laat kom ik beneden en dan doe ik dat ook. En dat is heel gezellig omdat je dan ook even een soort contactmoment hebt met mijn kinderen en mijn vrouw. Of als ik even bel met een collega of met een vriend. Dan rekenen zij er ook op. En als ik dat consequent doe, dan gaan we het ook samen doen. Dus dat werkt heel goed. En het zorgt er ook voor dat je rusttijd kan plannen om even uit te rusten. En rusttijd heb je nodig om creatiever te worden. Die afwisseling, die variatie, die rust heb je nodig om creatieve ideeën te krijgen. Oké, volg dus ook routines die anders werken. Dus volg routines van stilwerken, actief werken, routinematig werken en belangrijk werken. Nou, stilwerken wil zeggen gefocust 1 ding afmaken. En dat zijn meestal de belangrijk niet-urgente dingen of de belangrijk urgente dingen. Dan mag je ook niet gestoord worden. Spreek dat af met je omgeving. Actief werken wil zeggen, nou, dan ben je gewoon lekker bezig. Maar dan mogen mensen best wel storen. Ik heb vorige week heb ik tegen iemand gezegd, wat je ook kan doen is gewoon petje opzetten. Als je petje op hebt, ben je niet bereikbaar. Als je petje af hebt, ben je bereikbaar. Nou, dus mijn kinderen komen binnen. Als ze mij zien zitten met petje op, weten ze, papa is er niet. Als het petje af is, dan wel. Ik heb overigens hier een hoed, zie je die? Kan ik een hoed opzetten, kijk. Dus als ik met deze hoed op zit, dan ben ik niet bereikbaar. Of wel. En als ik hem af heb, wel. Nou, dus je kan er afspraken over maken. Je kan ook zeggen, ik werk in blokken en spreek op die manier die blokken met je omgeving af. Dat kan richting collega's, richting je familie. Dan weten ze, hey, hij is nu routinematig bezig, dus ik kan hem gewoon storen. Hier is hij actief bezig, maar ik mag hem ook nog storen. Met God vraag is geen probleem. Maar als hij stil werkt of hij is bezig met belangrijke blokken, dat wordt gecommuniceerd in tijd, en je communiceert dat goed, dan krijg je een vaste structuur die beter werkt. Je hoeft er niet meer over na te denken, je omgeving ook niet, dat werkt gewoon heel makkelijk. Dus spreek die tijden, werk ze met een contactmoment ook af, richt je werkelijk zo effectief mogelijk in. Ik werk heel veel met dit, een digitaal papier. Daar zet ik mijn planning in. Ik vul elke morgen een daydream planner in rondom mijn missie en waarde. En mijn maand- en weekdoelen en dagdoelen. Aan de rechterkant zit mijn joy dingen, vitaliteit, energie. Alles wat met mensen te maken om een project vooruit te bewegen. En dan heb ik een to-do, doing, done lijstje. Waarvan ik weet, oké, dat is wat er moet gaan gebeuren. En dan telkens plan ik dat in. En telkens als ik iets nieuws moet gaan doen, of ik word gebeld of er komt iets tussendoor. Dan pas aan het einde van het blokje bekijken, tenzij het echt super urgent is en er economisch belang bij is of et cetera. Dan de verantwoordelijkheid of iemand wacht op mij, nou, dan zal ik het doorbreken. Maar als ik in een stil of belangrijk blokje zit, dan doe ik dat niet, dan werk ik gefocust. En door dat systematisch elke morgen in te vullen en na te volgen en in de middag en in de namiddag even te evalueren hoe ga ik, dan kan ik ook nog bijsturen eventueel, blijf ik super gefocust. En doordat ik het in korte blokjes doe, blijf ik alert en energiek. Oké, daar gebruik ik dus een daydream planner voor. Ik zal die bij jullie daar nog even online zetten voor de mensen die het nog niet hebben. Vermijd ook sommige plekken van werken. Er zijn ook mensen die gaan in één keer in een slaapkamer werken. Nou, slaapkamer is maar voor 2 dingen bedoeld, slapen en vrijen. Daar is je slaapkamer voor bedoeld. En misschien een beetje luieren. Maar hij is niet bedoeld om te werken. Want als jij gaat liggen, dan krijg je je brein een heel ander sentiment, een heel ander gevoel. Hij wordt veel minder goed gefocust en dan krijg je gewoon minder gedaan. Oké, dat doing, to do, doing, done, dat is eigenlijk het getting things done principe. Dat je elke morgen een lijst maakt van belangrijk urgente en belangrijk niet urgente dingen. En die staan in 1 lijst. Bij mij overigens staat al mijn informatie ook in 1 lijst. Die orden ik ook op die manier. En elke morgen schuif ik die omhoog in prioriteit. En op het moment dat ik dan de daydream planner invul, dan kan ik ook tijden aan toekennen. Nou, en to do, doing, done wil zeggen dat als je ergens aan begint, dat is to do, dan schuif je het in het vakje doing. En vanaf dan ga je die 25 minuten cyclus in. En misschien heb je meer van die cyclus nodig als het wat langer is. En op het moment pas dat ik het af heb, dan gaat hij naar het rijtje done en dan mag ik iets nieuws gaan doen. En dat werkt supergoed voor focus en productiviteit. Dan zeggen mensen, heb je daar heel veel discipline voor nodig? Een beetje.
Want het is een routine die je moet ontwikkelen. Als je het elke dag consequent op die manier gaat doen, wordt het de realiteit. En dat is super nice. Oké, ik wil ook nog eens even wat laten zien. Want verandering is super moeilijk, hè? Ik heb in het verleden heb ik jullie wel eens dit laten doen, hè, dat je dit moest doen. Maar eens duim omhoog. Ja. En dan liet ik je dit doen, de pink uit. En dan liet ik je dit doen. Dan moest je ze afwisselen. Kun je nog herinneren dat ik dit liet doen? Nou, verandering is super moeilijk voor mij. Ik had hem ook in deze variatie, dat ik je dit liet doen. En als je dit nog nooit hebt gedaan, dan zegt je brein en je handen zeggen iets totaal anders. Ja, dus ook met dit bijvoorbeeld, dit kennen we. Maar dit kost ons moeite, omdat het eigenlijk iets anders is wat je normaal doet. Dus change is gewoon super hard voor het brein. Nou wil ik een klein stukje laten zien van een Engels filmpje, waarin je kan zien waarom verandering voor je brein eigenlijk zo moeilijk is. Want je brein wordt namelijk totaal anders gewired. Kijk maar. We all have something we want to change or improve in our lives. But for many of us, despite our best attempts, we just don't. And it's not that we don't have what it takes. We all have the right organ for the job. It's that more often than not, our brains become our toughest opponent in the fight to achieve our goals. So why do our brains make change so hard? And what can we do to make it a little easier? Let's begin by meeting the part of the brain needed to make change happen in the first place. The prefrontal cortex, or the PFC. Your PFC is the wise, smart, responsible, high-maintenance boss of your brain. It's the one telling you not to eat that delicious plate of cookies when you're trying to lose weight. In fact, it's the one telling you to lose weight in the first place. The PFC also regulates our emotions, like when you hear that toddler screaming incessantly on the airplane. It calms you down and tells you not to yell, "Shut your damn kid up already!" Now here's where things get interesting. Your PFC needs a lot of metabolic fuel to function, and when it quickly consumes this limited resource, it makes resisting that cookie or keeping your emotions in check much harder. To make matters worse, as your PFC loses control, your basal ganglia, the place where your habits and routines hang out and develop, finally gets to put all those bad habits you wanted to quit in the first place back to work. And unlike the PFC, the basal ganglia is highly energy efficient and can operate without you even knowing it. That's how you are able to drive at 80 miles per hour for long stretches of time with no conscious awareness. There is hope in this knowledge, though. And just like most solutions, here, in the midst of the problem, you can find a big part of the answer. You see, all the basal ganglia needs to start taking over is for you to press the repeat button on the change you're trying to make. So rather than exhausting your PFC with all the different strategies and tasks needed to reach your goal, make repetition of a simple task one of your biggest priorities. Then, over time, you will realize that you just developed a new habit or skill that will help you on your journey to reaching your big goal. Kijk, en zo werkt dat dus. Dus op het moment dat je voldoende energie hebt en je hebt een routine die je in simpele stapjes dagelijks herhaalt, dan wordt je brein wordt getraind, die maakt een sterk spoor om dezelfde routine continu te herhalen en dan wordt dat de realiteit van je brein. En daardoor lukt het je ook om gedragingen te veranderen en dan lukt het je dus ook om de juiste routines te ontwerpen. Oké, we doen even een reflectie in de chat. Wat is dus nu voor jou de uitdaging? Wat is het dingetje dat je zegt van nou, als ik een routine zou mogen ontwerpen, dan wil ik dat die met name daarop gaat focussen. Wat is dat voor jou? En zet er misschien ook alvast even bij, hoe zou je dat eventueel kunnen doen? Dus denk eens aan verbinding met mensen om je heen. Denk eens aan het exploreren creativiteit. Denk eens aan kortere blokken tijd maken. Denk eens aan systematisch klein beginnen en het elke dag systematisch doen. Of samen met andere mensen doen. Weet je, denk daar eens aan, een beetje aan die dingen. Want daardoor kan je het namelijk in kleine stapjes herhalen. En daardoor zal de resistance om te disfocussen, of om niet te sporten, of om niet te connecten, of om afgeleid te raken, die zal verdwijnen. Zo simpel is het. Oké, dus wat is nou, zet in de chat, wat is dus jouw uitdaging waar je op wil gaan focussen? En misschien weet je ook al een beetje hoe je het zou kunnen veranderen. Ik ga weer de Pomodoro-werker gebruiken. Goed zo. Inmiddels weer zichtbaar een plaats op het bureau gegeven, zegt Wouter. Ja, super Wouter.
Dus Pomodori is overigens de focus app. Hè? Dus als jullie denken van, hey, wat is dat Pomodori? Er was een Italiaan die had ontdekt dat focus van 20, 25 minuten heel goed werkt. En dan 5 minuten pauze nemen. Doe je dat 4 keer, dan doe je daarna een kwartier pauze. En door die kleine cyclies te doorlopen en te single tasken word je veel effectiever. En hij zette een wekkertje en dat had de vorm van een tomaat. En daarom noemen ze dat het Pomodori effect. De app focus, die is daarop ingericht. Dus als je denkt van, hé, ik wil dat ook proberen, dan kun je daarop richten. Oké, jongens, zet even in de chat dus Brenda, Diana, Eefke, Fritjof, Judith, Robert. Zet even in de chat, waar ga jij je dus de komende tijd op focussen om een klein stapje te veranderen in het veranderen van de discipline? En misschien weet je ook al hoe je het gaat oplossen. Dus zet even in de chat. En dan ga ik ondertussen, zal ik de volgende slide laten zien. Want dan ga ik je even vertellen hoe je die routines precies kan veranderen. Oké, ik zie alweer een reactie binnenkomen. Judith zegt op tijd stoppen met werken. Ja, dat is een hele goeie. Dus spreek gewoon af. 6:30 is het gedaan. S'avonds gaat die computer niet meer open. S'avonds ga ik ontspannen, relaxen, wandelen, sporten met mensen. Weet je wel, focus daarop. Fritjof zegt, wekker zetten en dan ook echt opstaan. Dus niet snoezen, gelijk eruit. Simpele methodiek, werkt goed. Robert zegt, eigen routine maken voor sporten nu sportschool dicht is. Het is niet meteen perfect willen doen, in kleine stapjes beginnen. Hiermee op verleden dag schermwerk doorbleken. Ja, en Robert, je kan het ook tussendoor doen. Hè? Gewoon een blokje sporten midden in je werkdag plannen. En ik doe 7-minute workouts en 20-minute workouts en een uur workout. Ze zijn allemaal super heavy, maar ik krijg daar energie van. En ik doe dat met dit appje. Even kijken of je het kan zien. Better Man. Super makkelijk, zonder, je hebt er geen gewichten voor nodig, geen stieken, niks. Alleen maar je eigen lichaam. En je kan gewoon 7 minuten workout doen of een workout voor je abs of voor je rug. Je kan programma's kiezen, maar je kan ook zeggen, ik pak een 11-minuten workout of een 14-minuten workout. En door dat zeg maar in te plannen in je dag, krijg je energie. Super nice. Zakelijk en privé beter scheiden. Gaaf, Brenda. Ik ga je daar dadelijk wat tips voor geven. We hebben natuurlijk daarnet al wat tips gezien. Op tijd beginnen met examen voorbereiden en werkactie, zegt Diana. Er zijn bij het uitvoeren van routines niet steeds denken dat je geen vrijheid hebt in het werk. Je gedachten aanpassen. Ja, en dat gedachten aanpassen, dat zit hem in druk. Dat mensen denken dat ze resultaatgericht effectief moeten zijn. Maar hey, ik begin altijd mijn dag, en iedereen weet het, mijn klanten weten het inmiddels, mensen waar ik mee samenwerk weten het, mijn familie weet het. Mijn eerste uur, 1,5 uur van mijn dag, start ik met mijn meest belangrijke niet-urgente taak. Iets dat zaken automatiseert, iets dat mijn team activeert, iets dat mijn website automatiseert, iets dat tijd bespaart en waarde oplevert op mijn hogere missie. En door dat zeg maar systematisch te doen, zeg maar, dat is niet urgent, het is heel belangrijk, maar niet urgent. En door dat te doen, krijg ik veel meer gedaan dan een gemiddelde mens. En dat is super nice. Want namelijk, belangrijk niet urgent is zingeving. En belangrijk urgent is productiviteit. Nou, en dan heb ik nog 2 andere categorieën, daar moet je niet eens in zitten. Dus niet belangrijk urgent, dat doen heel veel mensen. Moet je niet in gaan zitten. En ook niet urgent, niet belangrijk, niet in gaan zitten. Nou, dus zorg dat je die categorieën anders verdeelt. Oké, hoe maak je nou routines? Want dat vragen me mensen altijd. Nou, ik zeg, op het moment dat er iets verandert, moet je je routine herdesignen. Hoe doe je dat? Stap 1. Maak een lijst van alle dingen die je wilt of moet doen. Dat is dit. Duim omhoog. Dus een lijst maken van alle dingen die je moet doen of wil doen. Moet is overigens omdat het bij je taak hoort. Het moet is niet omdat het pressie is van ik moet klanten krijgen. Nee, je wil leuke gesprekken gaan voeren en je vindt het gaaf om dat te doen. En dat daar resultaat uitkomt, dat is logisch dan, weet je wel. Maar zorg ervoor dat het is van wat is noodzakelijk om jou vooruit te laten bewegen? Wat is noodzakelijk om je team te activeren? Wat is noodzakelijk om energie te houden? Dat zijn de moeddingen. Wil doen is omdat je wens of je missie op dat gebied daar zit. Daar ben je bereid, bevlogen en betrokken voor. Dus maak een lijst, een lange lijst van dingen die je wil doen. Bedenk wat de ideale tijd ervoor is om dat te doen. En daar komen waarschijnlijk nieuwe dingetjes op die lijst staan. En als je terug zou schakelen naar 2 jaar geleden, stonden daar waarschijnlijk andere routines op als nu we online en thuis aan het werken zijn. Dus bedenk wat stap 2 de ideale tijd ervoor is. Dus denk aan een wijze die ronddraait. Dit is, maak de lijst van goede dingen die je wilt en moet doen. Dit is, maak
Een timeframe, wat is de ideale tijd ervoor? Stel dan een realistische volgorde. Wat wordt jouw volgorde? Net zoals ik. Ik snoes niet, ik spring uit bed. Ik doe eerst een 7-minute of een 20-minuten workout. Meestal doe ik daarna eventjes kort 3 minuten meditatie. Ik kan daar niet lang mediteren, maar ik kan het wel 3 tot 12 minuten. En ik merk door dat te doen, word ik beter gefocust. Dan ga ik douchen, smeer ik in mijn rituals. Heerlijk. En daar geniet ik van. Dan drink ik 2 glazen water met citroen. Dan doe ik een heerlijk ontbijtje. En ik ontbijt op een bepaalde manier. Ik doe geen vette koolhydraten, eiwitten voor elkaar. Ik zorg er altijd voor dat ik 2 groepen heb. Zoals bijvoorbeeld eiwitten. En bijvoorbeeld een smoothie met vers fruit. En dan bijvoorbeeld 2 eitjes, zoiets dergelijks. Of yoghurt met een bepaald soort havermout, zeg maar. Dus wat niet te veel dingen door elkaar heeft. Wat explosief vocht geeft aan mijn lichaam. Waardoor ik energie krijg en wakker word, et cetera. Dus ik heb een route van hoe ik het doe. Dan ga ik meestal mijn werkweek. Zet ik even in een lijstje de prioriteiten die ik heb. En ik heb zo'n lijstje standaard in mijn telefoon zitten. Die verschuift nog wel eens. Ik kan even laten zien hoe dat eruit ziet. Dat heet het appje Clear. En daar kun je dingen die kun je verschuiven in rangorde van dingen. En ik heb hier 100 tot 200 dingen in zitten. 101 nee, tot 200 dingen. Dit zijn zowel privé als werk gerelateerd met belangrijke dingen. En die schuif ik op in prioriteit. Dus ik kan hier gewoon iets naar boven schuiven. En dan komt in de goede rol te staan. Dan vind ik hier een routine voor de dag in. En dan weet ik wat vanuit mijn missie, mijn belangrijke niet urgente doel is. En wat mijn to-do dingetjes zijn, wie ik moet adviseren. Hoe mijn planning eruit zit. En dat neem ik altijd eventjes door aan het begin van de dag met mijn familie. En dan start ik de dag. En ik start altijd de dag met mijn meest belangrijke niet urgente taak. Nou, dat is een volgorde van hoe je realistisch, zeg maar, je dag kan inplannen. Dan, breng hem overal in beeld. Dus ik heb een tablet waar die staat. Ik heb hem in mijn telefoon staan. Beneden hangt een planning van dat anderen het ook kunnen zien. Dus dat werkt heel erg goed. Je kan ook een screenscraver die oppopt, dat je de planning in zicht krijgt, et cetera. En voer hem dan, als je een nieuwe routine hebt, en bijvoorbeeld in coronatijd een routine maken, maak je vandaag een status quo, ik ga hem nu vormgeven, dan ga je hem 30 dagen lang proberen uit te voeren, consequent. En aan het einde van die 30 dagen, dan ga je evalueren, hoe ging dat? Hoe is dat gegaan? En wat moet ik misschien aanpassen, et cetera? En dat is hoe je een routine maakt. Nou, leuk hè? Jullie krijgen overigens de presentatie ook van mij, hoor. Dus dat gaat heel goed. Oké. Gaan we eventjes schakelen naar de familie thuis, want daar hadden jullie wat vragen over. In welke mate ervaar jij last van de familie thuis? Even kijken, doe zo'n polletje. In welke mate ervaar je last van de familie thuis tijdens werk? Eens even kijken of jullie daar last van hebben of niet. Eens even kijken wat jullie daar zeggen. Het kan ook niet alleen de familie zijn, het kan ook de routine thuis zijn. Hè? Dat je in één keer steeds in dezelfde werkplek zit. Met misschien veel te veel afleidingen, leuke dingen, dat kan. Even kijken. En 60% zegt, ja, ik heb 50% last daarvan. 25% zegt, ik heb 25% last daarvan. En 17% zegt, ik heb super gezellig. Oké, even kijken wat dan de volgende poll is. Wat vind je eigenlijk, als je puur kijkt naar het thuiswerken, wat vind je daar eigenlijk het moeilijkste aan? Bijvoorbeeld de storing op onverwachte momenten, niet door kunnen werken, het switchen tussen taken, misschien afstemming vinden onderling, of misschien iets anders, iets intern in jou of buiten jou. Wat vind je het moeilijkste eraan? Dus even kijken wat jullie zeggen. Nou, en 40% zegt storing op onverwachte momenten. Even kijken. Niet door kunnen werken, dat zit er niet in. Dus iedereen kan goed doorwerken schijnbaar. 33% is storing op onverwachte momenten. 50% zegt het switchen tussen taken. 17% zegt afstemming onderling. Oké, gaaf. Nou, dan geeft dat aan. Oké, we hebben ook voor thuis kun je ook een aantal routines ontwerpen die heel goed werken. Zoals bijvoorbeeld, ik zal hem een beetje groter zetten, dan kun je even goed kijken. Voor iedereen. Dus stem, als je een afstemming maakt voor taken, maak dan eerst een planning voor jezelf. Pols even bij de kinderen wat hun planning is en wanneer ze zelfstandig kunnen werken en waar het slim is dat je ze een stukje helpt. Hoe de planning van je vrouw, als je die hebt, of je man eruit ziet. Nou, en zoek dan uit wat zelfstandig kan en waar je slim moet zijn in afwisselen. En daar bedoel ik mee dat op het moment dat je de planning in kaart brengt, dan kan het zijn dat je bijvoorbeeld zegt van nou, we maken een schema waarbij ik eerst aan mijn belangrijke niet-urgente taak werk.
en dan mijn vrouw aan haar belangrijke niet-urgente taak werkt, dan heb ik even een moduletje dat we even een koffietje drinken en dat we daarna een instructie gaan geven aan de kinderen, want de kinderen die hadden het eerste deeltje best wel zelfstandig kunnen werken, daar hadden ze routinematige taakjes. En dan kunnen we na die pauze kunnen we even een van de twee kijken hoe dat is gegaan. Dan kunnen we ze ook even instrueren voor een volgende taak. En dan, dan krijg je, en die instructietijd is wel belangrijk, je moet zorgen dat je wel de tijd neemt om het één, zeg maar. En dan laat je ze los. En soms is het ook goed om je kinderen eventjes te laten ploeteren, dat ze niet continu met elke vraag bij je komen en continu binnenlopen vlak en dat ze weten wanneer ze het wel en niet kunnen doen. Maar zorg ervoor dat je ook een beetje onafhankelijkheid bij ze creëert en ze daar ook voor complimenteert. En dat kan enerzijds in de schooltaken zitten, maar het kan ook zeker liggen in verantwoordelijkheden thuis. Dat je bijvoorbeeld leert om zelfstandig even drinken te pakken of iets lekkers te pakken. Of misschien hen je te helpen bij het kopje koffie of je eraan te herinneren. En dat zorgt ervoor dat de dynamiek van het gezin, de verantwoordelijkheid bij iedereen een beetje komt te liggen. Oké, communiceer dus heel duidelijk met iedereen wat je wilt en hoe je het wilt. Maar zorg ook dat je vrije tijd krijgt om te spelen met tijd. Je kan bijvoorbeeld iets eerder beginnen waardoor je belangrijk niet urgente of belangrijk urgente taken hebt gedaan. Bijvoorbeeld door om 6 uur of om 6:30 op te staan, zodat je van 30 minuten of 1 uur echt geconcentreerd kan werken voordat de e-mail druk begint en voordat je gezin, die dynamiek met je gezin begint. En vaak helpt dat om dan rustig op te starten. Vrije uren kan ook zijn dat je bijvoorbeeld zegt van nou, ik neem 's middags gewoon de tijd om met mijn kinderen even bijvoorbeeld even te spelen of te ontspannen. Of een wandeling te maken of te sporten. Of ik neem de tijd om even gericht met hun aandacht te besteden aan hun, hetzij privé-tijd of schooltijd. En dan, dan spreek ik met mijn partner af dat ik 's avonds gewoon 1 uurtje of 2 uurtjes krijg om door te werken. Je mag natuurlijk een beetje variëren. Het is niet dat we vastgebonden zijn aan werktijden van 9 tot 5. Tenzij je bepaalde dingen hebt die binnen dat timeframe echt moeten gebeuren. Zoals een vergadering of een klantcall die alleen maar op dat tijdstip kan. Dus speel ermee. Zorg dat je ook tussendoor en 's avonds goed slaapt. En maak er een routine van om het consequent op dezelfde tijd te doen. Dat geeft rust. Nou, en daarnaast, als je kinderen hebt thuis, dan heb je hulpbronnen. Die hulpbronnen zijn enerzijds, je hebt heel veel leraren die je gewoon kan bellen om gewoon even wat instructies te vragen als je het niet snapt. Hè. Ik vind het heel leuk. Mijn dochter kwam bij mij met moeilijke wiskundige taken. Ik denk, hoe zat dat ook weer? De andere dochter kwam met economie. Ik zei, bruto nationaal product. Die formule, ja, het zit nog wel ergens, maar niet. Nou, wat ik dan doe, dan ga ik of online, dan kijk ik of op superprof.nl of ik kijk op kidsproof.nl voor de lagere school. En dan wordt altijd precies uitgelegd hoe dingen werken. En ik weet ook, ik kan ook even naar de mentor bellen. Ik wil zeggen, ik snap het niet. Leg me even heel kort uit wat de bedoeling is. En dan neem ik dan op de tijd voor. En dat zorgt ervoor dat je het niet alleen doet, maar dat je het als een dynamisch geheel doet. Nou, en laatste tip is eigenlijk heel simpel. Elk kind, maar jij ook, weet zeker, die moet zich gaan specialiseren in versneld lezen en leren. Kun je bij mij leren overigens, als je informatie erover wil, bel me gewoon, leg je uit hoe het werkt. Want namelijk, mensen kunnen gewoon 3 tot 6 keer sneller lezen en leren met de juiste technieken. En als ze dat kunnen, voordat ze naar de middelbare school gaan, bespaar je gewoon heel veel tijd. En mijn dochter Sanne, die is 14, die is dyslectisch, die kan veel zelfstandiger werken, terwijl ze heel erg veel moeite had, heeft enkelvoudige dyslexie. Maar door die training, zeg maar, kan ze veel sneller leren. En wij gebruiken ezelsbruggetjes bijvoorbeeld in de vorm van audioniem om bijvoorbeeld Duits te leren. Want ze had moeite met der, die, das. Nou, dat kost haar moeite. Aardrijkskunde kost haar ook moeite. Dus begrippen met name. En door bijvoorbeeld audioniemen te gebruiken. Hè, die dekken is bijvoorbeeld het plafond. Maar als ik zeg die dikke vrouwen, kan ze, en ik laat haar wijzen naar het plafond, kan ze veel makkelijker die dekken plafond aan elkaar koppelen. Of das house. Een das loopt in een house binnen. Dan kan ze veel makkelijker onthouden dan das house. Nou, dat zijn even wat tips voor de familie. Dat werkt gewoon heel erg goed. En dat zijn mijn tips voor vandaag. Dus kijk eens of je een lijst kan maken met jouw routines erin. Voor de nieuwe routine. Maak er een prioritering in. Zet ze in de juiste tijdlijn. Test ze 30 dagen uit. En evalueer dan wat gaat goed, wat kan beter.
Ten aanzien van je persoonlijke routine, kijk eens wat je kan doen waardoor je een boost krijgt in je energie en wat betere focus in je tijdframes door wat blokken te plaatsen, meer te werken volgens 25 minuten eenheden en door te zorgen dat je gefocust één ding doet en afmaakt. Nou, en naar je omgeving communiceer dan heel duidelijk wanneer je routinematig werkt, wanneer je actief werkt, wanneer je stil wil werken en wanneer je belangrijke, niet urgente taken doen. Want op die laatste twee mag je niet gestoord worden, op de eerste wel. En daar kun je enerzijds dat communiceren en afspreken. Anderzijds kun je bijvoorbeeld ook een petje opzetten. Als je niet gestoord mag worden, petje af, mag je wel gestoord worden. Nou, dat werkt heel goed. Naar je team kun je dat natuurlijk ook doen door gezette tijden te doen waarin je vergadert. Maak die vergadering maar wat korter. Maak ze in plaats van een uur of anderhalf uur, het gewoon eens 45 minuten of 30 minuten. Hou die vergadering ook staand. Spreek duidelijk af welke werkvorm je gebruikt voordat die vergadering ingaat. En maak het vooral plezierig en interactief. Dat werkt het allerbeste. Nou, ten aanzien van de familie, maak duidelijke afspraken ook daarover je routines. Als je dan aandacht gaat besteden aan een break of een rusttijd of sport, doe het met volle aandacht en plezier en doe het vooral samen. En zorg ook voor dat je gezin een beetje opgevoed wordt in afhankelijk, van afhankelijk naar onafhankelijk bewegen. Wetende dat er altijd hulpbronnen om je heen zijn die je kunnen helpen, zoals de mentor of de leraren, die je gewoon kan bellen. Maar er zijn ook zoals kidsproof.nl en superprof.nl voor de middelbare school. Daar kun je alles heel makkelijk vinden. En dat geeft antwoord op je vragen. Oké, tenslotte, want we zijn op het einde van het webinar gekomen. Ik ben deze week gestart met een actie voor Veliefs, het initiatief van mensen uit de hospitalitywereld. Die starten een actie eind januari. We gaan 15.000 tot 25.000 kaarten handgeschreven met een pakketje met cadeautjes erin naar alleenstaande, eenzame, thuiswonenden. Daar heb ik de Song for the People aan vastgekoppeld. Ik gun hun die deal. Mensen kunnen bij mij de Slim Training kopen. Plus, daar krijgen ze de Song for the People in de studioversie, de akoestische pianoversie, plus de tekst. Plus, ze krijgen een Slim Training hoe ze vitaal en krachtig in deze tijd kunnen leven en werken. En normaal kost dat €715. Nu kost dat €20. En ik heb eigenlijk twee verzoeken. Je kan of meedoen aan Veliefs door zo'n kaartje te sturen, een handgeschreven kaartje. Ik heb in de bedankpagina hierachter, als je even blijft hangen na het webinar, heb ik een landingspagina, dan kun je daar de informatie vinden in het linkje. Maar je kan ook de deal kopen en de opbrengsten van die 1995 gaan helemaal naar Veliefs, zodat ouderen die in isolement zitten beter gaan. En dat gun ik ze. Dus ik zou zeggen, bestel hem. En volgende week gaan we het hebben over verbinding houden in je team. Je gaat nu nog even naar een evaluatiepagina. Dan kun je even aangeven wat je hebt gevonden. Doe het even, want daar leer ik van. Daar staat ook de deal voor Veliefs. En dan graag tot de volgende keer. Zet in de chat even wat je ervan hebt gevonden. Ik ben benieuwd hoe je het hebt ervaren. En mocht je dit voor je organisatie team willen, een webinar op deze manier, heel gaaf rondom vitaliteit of effectiviteit of teamsamenwerking of de verbinding met je team, wees dan vrij mij te benaderen. Ik vind het heel leuk om hier over te praten. Groetje van Wout Plevier. Zet even in de chat wat je er hebt gevonden. Dan sluiten we hiermee af en dan ga je naar de bedankpagina met de evaluatie. Bye bye, tot de volgende keer. Dankjewel Wout. Dankjewel voor het herinneren aan het geluid. Dankjewel Judith. We gaan elkaar nog even spreken. Ik ga je nog even bellen. Ik ben benieuwd hoe het met je is. En dan, Robert, dankjewel. Inspireerd als altijd. Ah, compliment. Super. Hartstikke lief. Hoi, jongens. We gaan naar de bedankpagina en kijk even naar de deal. Hoi, hoi.